die we blijven kunnen. Hij is op de positie voor het team hier nog eens zien verschijnen. Ik wil graag dat de beste dat de derde plaats hier met de strijd. Hij sluit daar aan op de derde positie. We moeten het even niet hebben hier in de matches, dus elke race is niet belangrijk. Deze sprake van plaatsing, die moeten hier de punten gelijk pakken. En ja, dat gaat dan vooral toe, prima voor Jurre. Hij zit daar ruim op pet. Ruim op pet heeft een vriendschap geslagen als een clubgenootje natuurlijk. Hier zit er op die tweede plaats van ook de derde plaats, er lijkt pijn in hand, zijn ze in de strijd. We kijken naar de volgende man die daar aan het hebben, Rick Schaafgraaf, vierde plaats. En dan is het achteraan, gaat het net even iets te snel voor een rugtijdsbaan. Kijk, we hebben zelf een hoek op die gemakkie. En die volgende is al betrokken, 6-7-jarige superklasse. We kijken, 703 of 403, dat is van de bierkast. 703 voor Jaren van de Laat, maar hij moet net even te zien waar het 10 voor te gaan. Dat is 37-37. En die zet pak hier steeds die compositie in aan. De tweede plaats zijn we vorige keer Jaren van de Laat. Op de derde plaats zien we nog een man aan de zoon. Het kan daar rechts en vreugde te zijn. En op de vierde plaats zien we een hoekertje. De eerste vier rijders zijn we overdoen naar die halve finale. Nou, dat staat voor... Denk geen probleem, dan ook op de tweede plaats. Jaren Laat zit er goed voor die halve finale. Vervolgens een clubgenoot tegen de vierde kinderen in de rechts. Ik ben blij met de vierde plaats en dan de Indische en de Metzger tegen 55 van Willem van der Kuil. En die Tino, Lydia, Rens, Len en Jurgen zijn in de start van de superklasse 6-7-jaar. Met 4-69 Lenzen Jurgen. Hij gaat de competitie door de nummer 70 en die van dat hoor. Tweede plaats hier naar rechts voor de plaats. Dan krijgt hij daar een stuk te maken op de deur met de man van 10. Dat zal toegang zijn. Of is het Lydia die daar langs tijd is gekomen? Ik denk Tino Windau, hij is op de derde plaats voor Rens Burgaard. Voorop is het nog steeds langs een Dulac die hier het kaartje heeft geslagen. Hij lijkt 5-7-plekken met de volgende ronde. 4-1-6-punt, Lens en Hurk. De volgende Andy van Dattel is bij een vriendschap geslagen naar de 105 van Tino Windau. En dan is het een belangrijke vierde plaats, Rens Burgaard, die de vierde plaats geeft op de volgende ronde. Dan gaat hij hier achteraan voor Lydia. Dan kijk je hier op de binnenkant, we zien een aardige schatten, 180 van Laura Paas. Dan kijk je aan de derde plaats aansluiten, de voor, dat is een sneller. Dus voor Abbezorgen van Feyenoord en Hoornstein natuurlijk op die tweede plaats, zien we dat het 4-59 Stieven Helder. Hij is op de tweede plaats. Voor de jonge dame natuurlijk, voor de rijrijder Laura Paas, dan zijn we op de derde positie en dan gaan we kijken naar de vierde plaats. Dat zou wel goed zijn.
Roy Hessen,
belangrijke vierplaats in zijn handen. Van de Arby uit de Wilde Koenigse video. Met zijn clubgenoten dan de achterwind naar de belangrijke vierplaats. Dat is de hele tijd en nog een beetje Wilde Koenigse en Maarten. Hier vanuit de 2 uur hij pakt de door een clubgenoot. En de clubgenoot gaat dan de nieuwste Hoge daar. Hij staat in de eerste twee posities stevig aan doen. En dan kijken we naar de derde en de vierde plaats. Want daar wordt een knikker gedeeld voor de volgende ronde natuurlijk. En gelukkig lijken die knikkers in handen te zijn. Het is niet zo'n Deli. We gaan kijken welke Deli. Het is Deli van Berg en Dijzen tot die derde plaats gevolgd door de dame uit Amazone Marijnstrijd. Ze zijn goed bij de vierde plaats. De Zico die dan een beetje verpakt op de kruis gaat.
Dus hier vooruit doen we hier met redelijk relaxed op de eerste drie posities. Maar op de vierde plaats moeten dan doen we wat ze rond in deel waar hij in het paard is. Thank you.